Hallo kijkers van Shine Spice, welkom bij een gloednieuwe aflevering van Eredivisie Voorspellen. In deze aflevering gaan we kijken wat er is gebeurd in speelronde 28 van de Eredivisie en natuurlijk de drie WK-kwalificatiewedstrijden van Nederlands elftal. De vorige aflevering wist ik even niet welke er wel waren, welke de kwalificatiewedstrijden waren, maar dat waren ze dus allemaal. Laten we daar eens naar gaan kijken. Nederland heeft helaas zijn eerste wedstrijd verloren tegen Turkije met 4-2. Gelukkig wonnen ze van Letland wel met 2-0 en van Gibraltar met 0-7. Dus we staan er niet prima of niet supergoed voor, maar het kan ermee door. We kunnen nog steeds het WK halen. Dit waren de uitslagen van speelronde 28 van de Eredivisie. PVV tegen Groningen werd 0-1. FC Twente, Vitesse werd 1-2. Willem II tegen AZ werd 0-1. Sparta won met 3-2 van PEC Zwolle. Feyenoord, Fortuna werd 2-0. ADO verloor met 1-4 van FC Utrecht. PSV won met 3-0 van Heracles. FC Emmen won met 3-1 van RKC. En Heerenveen ging onderuit tegen Ajax. 1-2 werd dat maar liefst. Dan gaan we kijken naar de ranglijst van de Eredivisie. Ajax staat natuurlijk nog steeds bovenaan en die gaan het ook niet meer weggeven. Die hebben 69 punten. Dan komt PSV met 58 punten, ook AZ heeft 58 punten. Vitesse staat vierde met 55 punten. Dan komt Feyenoord met 51 punten. Groningen staat zesde met 46 punten. Dan komt SC Utrecht met 43 punten. FC Twente staat achtste met 37 punten. Heracles negende met 36 punten. Heerenveen, Sparta en Fortuna hebben 34 punten. Dan komt PEC Zwolle op de 13e plaats met 29 punten. RKC staat 14e met 26 punten. Dan komen Willem II en VVV met 22 punten. Emmen staat 17e met 18 punten. En onderaan staat ADO Den Haag met 15 punten. Dan is dit de voorspellers top 8. Luuk staat dik bovenaan, maar liefst met 10 punten verschil op de nummer 2. Met 243 punten. Gaat hij het nog weggeven? Het kan natuurlijk wel, maar hij heeft in ieder geval een goede lead. Mikey staat dus tweede met 233 punten. Dan komt Dilano, die ook steeds dichterbij komt, met 230 punten. Nak staat vierde met 226 punten. Dan komt Jarno met 222 punten. Jesper staat zesde met 219 punten. Dan komt Massimo met 212 punten. En Novio Magem staat achtste met 202 punten. De volledige stand is natuurlijk weer te vinden in de beschrijving. De weekwinnaar deze keer is Jesper geworden. Die had de meeste punten gehaald. Dan gaan we kijken naar de wedstrijden die we gaan voorspellen. We beginnen natuurlijk met de Europese wedstrijd van Ajax. Ajax moet thuis tegen AS Roma. Nou, dat ging goed. Ajax moet thuis tegen AS Roma. Wat betekent dat ze best wel kansen hebben om weer verder te gaan. AS Roma is niet meer zo goed dan wat het is geweest. En Ajax, ik denk dat Ajax echt wel goede kansen maakt. En dan natuurlijk speelronde 29 van de Eredivisie. Vitesse moet tegen ADO Den Haag. Dan krijgt Heracles Willem II op bezoek. AZ speelt thuis tegen Sparta. Dan komt Fortuna tegen FC Emmen. PEC Zwolle moet thuis tegen FC Twente. FC Utrecht ontvangt Feyenoord. FC Groningen moet thuis tegen Heerenveen. VVV moet tegen PSV. En als laatste wedstrijd hebben we dan RKC tegen Ajax. Ik wil jullie bedanken voor het kijken van deze aflevering. Vond je het nou een leuke aflevering? Doe een duimpje omhoog. Zit je nog niet in onze Discord en hou je ervan om met mensen te praten over voetbal? Join dan zeker de Discord. Daarvan staat het linkje in de beschrijving. En dan zie ik jullie heel graag de volgende keer weer. Adios, amigos.